daar is niks meer bij, hoor. Er staan dingen, die staan al 10 jaar. De bank is ook je bed geworden? Ja. Want je hebt hiernaast een slaapkamer, maar dat staat een beetje vol. En wat gebeurt er dan? Waar moet ik heen met dat ding? Oh, nou, zet maar even op bed. Ploef. En soms heb je van die dagen, dan staan er meer dingen op bed. Op een gegeven moment staan er zoveel dingen op dat bed. Dat is, ja, dan heb je de point of no return bereikt, zeg maar. Wat je kan we hier in eigenlijk? Zo. Door klagende buren, de woningbouwvereniging, is George in contact gekomen met Amoza. Een welzijnsorganisatie die hoorders, mensen met verzamelwoede, helpen om meer structuur te krijgen en op te ruimen. Ja, ik krijg gelijk een stempelpje voor over. Je bent een gevaar voor de maatschappij en dat moet anders. Het is gewoon beangstigend. Hè? Voor hun is dit een veilige haven. Ze willen niet daaruit. Ze voelen zich veilig met al die spullen eromheen. Ze hebben een goede argumentatie om dingen te behouden. Door trauma's van vroeger. Ja, je kan het op alle kanten eigenlijk bedenken van hoe is dat dan ontstaan. Mensen willen daar niet zo gauw van afwijken. Dat beetje, het maakt je zelfvertrouwen niet groter in ieder geval. Je bent ziek. Dat is ook een afwerking. Dat heet keelkanker. Ja. Stembandkanker. Ja. Helaas. Hij is blij met de hulp die hij krijgt. Sinds die tijd is er al veel veranderd. We hebben echt al heel veel werk verricht samen. Maar nog steeds, ja, mijn grootste wens is zeker dat hij weer hier en dat in zijn bed kan gaan slapen, zeg maar. Het is echt super. We kunnen echt goed met mensen omgaan ook. En ze hebben ook nog respect voor je afwijking. Wat is de termijn, zeg maar, waarop, wanneer hier weer geslapen kan worden, hier achter mij? Ja, ik hoop dat dat over een half jaar gedaan kan worden. Maar ben je gelukkig in dit huis? Ja hoor. Alleen hangt er nu zo'n druk op je. Ja, je moet dit, je moet dat. Dus je hebt geen